Het is de wieke van het nieuwe werkje. En dus worden joerd in de oude gevangenis de blokjes Poort plakken iepenen voor zelfstandige ondernemers die dus boeten de door onder het werk willen. Er is verlet van. ZZP'ers zijn mensen die maar het echt van werkje hebben. Ze zijn zelfstandig. En daarmee maken ze hun breek verzinnen. Als het thuis is, dan is het in die zin soms een beetje beperkt met de feedback die je krijgt van mensen om die heen. Voor zo'n €15 dijs kan je in allereerst werkje, is de telefoon, internet en krijg je koffie. Van Witske Soethout, die het kunstworkshops voor squallen en bedrouwen opzet, is het een uitkomst. Ze mist collega's en ziet daarom de blokjes Poort op. Ik heb thuis een prachtige werkplek. Maar sinds augustus werk ik thuis, na de sluiting van Parnas. En ik mis toch wel de reflectie die je van anderen hebt. Het afstemmen, het even een feedback krijgen van hoe doe jij dat? Of dat iemand je even terugroept van hey, dat zou ik heel anders doen. En dat hoop ik hier wel een beetje te vinden. Ex-Stedskouwburg de Harmonie zet het warm iepen voor flexwerkers. Op de eerste etage is de ruimte om te vergaderen en projecten op te zetten. Uitzijnde koffie is zijn werkplak vergees. Wij verdienen niks aan. Nee, wij vinden het belangrijk dat het gewoon leven in harmonie is. Want? Nou, dan is het niet leeg, dan is het aantrekkelijker om hier te komen. Een leeg huis en de lichten uit, dat trekt geen mensen. Stiekem hopent de Harmonie dat flexwerkers ekkers hingen blijven om een kaartje voor een vaststelling te kopen.